vind het interessant. Ik vind het prachtig. Ze heeft al door dat hij haar niet aanvalt, hè? Dan schiet ze weer weg. Kijk, zou ze doorhebben wat achter dat hekje zit, kan hij niet bij me komen. Dat had ik niet verwacht dat ze zelf leuk zou doen. Hè? Het valt mee nou, hè? Ze houdt hem tegen, zie je dat? Rosy heeft hem stilgezet, de motor. En dan gaat ze toch nog even met de veer spelen. Ze trekt hem eruit, die veer. Kijk. Het valt mee nou, hè? Zet hem eruit. Ja, als je dat draait, dat gaat goed. Zie je dat? Nee. Maar is die sterker? Kijk, het lijkt wel een bulldog. Het lijkt verdomme wel